Nou ja, we hebben een keer in het Wap. Ja, in Ier. Toen verveelden wij ons. Ja. En toen interviewden we wat mensen en vroegen wat vragen. En toen hadden we toch mij ook al, ja, liep het wel wat op heer. Dus een beetje maar, ja, nodig op heer. En hoe gaat het dan? Nou, dan vregen we wat vragen en dan is het bedoeling dat we een antwoordje. Ja, die ene die filmde hoorde, die had een geluidsding en de andere had een map. En de oren had een microfoon. Ja. Nou, dan maken we maar een paard, of net? Ja. Ja, ze zijn wat thuis. Goedemorgen. Goedemorgen. Oei, wij moeten van heer. Over heer. Oh, glas van de Nou, en? Is dit echt van heer? Echt van heer? En we moeten een keer vragen stellen. Nou, dat kan wel, jong. Nou, wat is jouw lievelingshobby? Lievelingshobby. Nou, jongen. Jongen. Wat is dat nou zo mooi, jongen? Nou, daar kunst Oesa blied van worden. En ja, maar ook als jongen dat het bient. Je moet even vrij als een stukje jongen. Oh nee. Mr. Stek niet helft me. Nou, het hele lied. Ja, van het hele lied. Het hele lied. Oh, dan moet ik even de wijze. Hoe begint dat hartstikke weg? Het verdien en ik viel mij vrij. Ik sjoeg naar jij en de lakens naar mij. Hey, het is een hele dag. Ja, ze moesten de stal even zien. Ze is zo mooi staan. Weet je wel weer om dat een stukje vers zetten? Nee? Nou, ja. ik heb- Nou, kan ze lezen zien, hè? Ja. En als ze er net vers zetten, dan hang je de stutten in de strand. Tja, ook niet eens omheen. Dat loze kinderen. Zijn dat wel? Kom je goede moment? Dat komt zo'n goeie moment. Ja, het komt een goeie moment. Heb ik nog hobby's? Hobby's? Toch? Ja, als jongen hier kan zijn. Nou ja, hobby's. Ik wil heel graag een detectivefilm zien. Detective. Detective, ja. Prachtig. Dat vind ik ook wel mooi. Ja, dat vind ik altijd wel spannend. Hoe ze daar zo mooi uitziet. Natuurlijk zo. Ja. Nou, bedankt. Bedankt. Nou, leuk dat je hem hier even wegkennen. Nou, hoe vond je hem met game goed? Goed. Ja. Goed. Wil je meer later je werking nog van maken? Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik denk het net. Want ik wil het liefst voetbal worden. Kijk. Vind ik leuk. En daarna Ober. Ja. Dat voel ik helemaal net. Pizza koelier. Kijk net. Nee, kijk daar. Ja, ik wil wel voetbal, maar ik wil familie inreizen worden, dus ja. Dus we gaan sowieso nog een proto van je jaren, Jerk. Ja, hoop het. Heerlijke dag. Goeie. Wat ben je mond aan? Nou, we binnen het hoentje aan het uitletten. Dat is wel een enthousiast hondje. Ja. Nou, af. Naast hem even aanhouden. Mooi even zit. Zit en blijf. Mooi. Zo, braaf. En dan maak je hem even klapjes. Nee. Maak Mercedes, zit. Zit. Maria. Hey. Zit. Astrid. Hey. Zit. Hey, ja. Hij luistert nog net echt zo heel goed, hè? Nee, hij is nog maar een krek naai. Oké. Hij moet opvoeding hebben, hè? Ze bent in een jonge radwijler, hij nog maar 4 maand. Kom eens Astrid. Dus je moet optreden. Ja, maar maat op tijd Astrid even zitten. Goed, zo braaf. Ja, pak het maar. Dan hebben we ook graduatie, hè? Dus bij jou het hele huis al over de hassens of? Nou, valt het mooi, maar jij moet de honger er wel aan houden, hè? Nou, je mag nou wel even een handje krijgen. Ze moet hun energie kwijt, hè? Nee.
Je hoen nog de band. De hoen, ja. Het is schrikkelijk, is maar liet ze bij aan, die maakt ik opvoeren en dat neemt maar 1000 extra.